Non tekan, nou waar nu gaan. Ja, bij Skriniak was het. Skriniak, ja. Asave den Ro et Kaskadak. Ah ja. Ah ja. En après hoe ja. René Bolloré, en après Niels bij Skriniak, die gaan niet baram, die gaan om. Maar hier goed, dit was hier bij dus. Ja. Ah ja. En dus Blaise Tregon was hier. Wat je had. Nou, dat van min nou gaan nou aan nu. Nou aan nu in, ja. En dus Brom was hier Tauga familie Bolloré. Chapelle. En moest we dus leren Pierrot ook. Het bijna wie ze deze lié de fijn dat het bijna. Ja. En dus bij Blaise, ze Blaise van recht déjà. Frère Perwin, waarom de rest was. Nous ouvrions une cascade, naar een Milo. Ah ja, mais nous avons un droit d'une participation de bla, mais on a là non pas l'entreprise. Aber kan Milo wat Pepijn? Kan Milo, ja. Kan Milo Pepijn, om laat u Rijn Niels. Ja. Un jeune ingénieur de dat aan de Bolloré, en laat het, een had aan muur kan omlaten. Ja. Ja. U Rijn Niels, maar nous ouvrions une cascade, naar Zoekoer de Rijn Niels. Ja. Maar dan nam je goed naar theater doen. Ah bon? Dan lag je door op plaats. Ah, dan laat, dan is goed, dan maar goed, dan maar een reba. Ja, wat je weet, zo'n bedus wat je met trouw, lang nam like story. Wat Jean Don en Roer, en dus Rijn u de best. Maar Bolloré laat kaas muur aan kan omlaten, nee. Ja. En dan Bebla à Pan-Marie, Saint-Thérèse. Pan-Baron, Bebla. Ja. À Chapelle, mais quelqu'un consacré. Moyen rodo bij Frico, Bal, die dan. Ah ja, maar je Chapelle. Die père en retraite à Troumos, quoi. Ja. Cochon grillé. Ja, cochon grillé, mais. Ja, maar pas. Des dés ou l'instigateur d'Andreuse, hein, bébé, cochon grillé. On n'y motive pas tout. Pas que, ja. Heureusement, voyons, hein, c'est. C'est Cadorio. Ah non, ja. Cadeios bezolo, Bertrand. Het Cadeo, maar ja. Bancaire. Ja, maar touw, ja. Ja, dat is Chapelle, maar hier touw, hè. Ja, mais Cadeios zolo. Toen die hier ook, ja, mooi leren affaire met touw, maar Brom niet je alles. Ah, een hotel ben niet hebben. Ja, mooi er aan de penal. Mooi zo, we hebben ja Brom goed affaire nu partout. Ja. Ja, Pierre de l'hôtel zo als touw. Ja, ben ik keer per hand aan mijn lekker om naar affaire. En een chapeleintje. Nee. Pas van jou wat je bij hem, dat wat triest hoor. Voilà, dat is zo'n vrouw, en dat is het Bolloré baskeren. Nee, on en a au Chapelle Sainte-Thérèse. Ja. Sainte-Thérèse, ja. Sainte-Thérèse, mais ja. Ah, Cascade. Cascade, voilà. Ah ben, nam ça du chal, ben, Miss B, le mois de Marie, quoi, hein. Ben, nous visons procession Bepsun. Pendant les 4 semaines du mois de Marie, Miss B. Ja. Goed daar heen. Toen viel dat rood theas. Ja. Want dat je niet gaat welke usine. Het was van de welke clergie, quoi. Mais de Genta, il va éviter une usine, Chapelle. Mais ils sont propriétaires, mais als ze affaire nous disent pas. Personne schreeuwt tegen een affaire. Ja. Mais ils sont privés, mais vu le clergé, resté à l'air affaire, dat is vast bij de chapel. Ja. Dat was Belek. Ah, ja. Maar hij was beet. Amman, ik heb hem ook. Bah, Odet, dans yon tid, gracieusement, tout. Hij is niet motivé de chapel Odet. Maar als we toute la famille Bolloré, als we visé, maar hoe je visé affaire en bem, het wees hè. Ja. En dan machine de paarden, die motivé daarin. Dat was tout privé, quoi. Et Odet, à Belek de Veza, et moi, et la chapelle Odette, en Audarne, Jean-Marie Breton, our professeur et Chrisker, Jean-Marie. Hij een tijd doen gaan, maar je zoekt blijven maar bij een badus, som, je moet beschom badus. Alleen hier een zoekt blijven maar doen, alleen hier het château zoekt blijven maar. We zijn de machine de château met bedot kolonie, maar ben op het château. Ah bon? We plannen. De chapelle na got famille René Bolloré Tacos 800 na got Niels na yon digas da Nord Finistère digas nee
de arme na gonilus baram. En du de er na feien rock Brazil bib juanach. Ja même geen zo'n adres. Ja, Bib Juanach. Bib juanach. Dat is like Wien, die mond. Ja, man wie na feien baram bib juanach. Men rewa rock Brazil ja Brazil. Wat hier aan doen. Maar toen doet hij een Ah ja, toen doet. Ja. Ja die gos rapé wa aller. Aller na feien wie ze ba bureau wie ze pen doet. Moet wel laten.